Auto komt de bocht uit, paarden sluiten aan. 150 meter. 100 meter. Vleije E springt eruit. En ook Elma WT maakt de fout. 50 meter. 30 meter. Start gevallen. Voornoemde paarden zijn dus foutief begonnen. Grote achterstand voor Vleije E, mindere mate ook voor Elma WT. En afgaand op de eerste bocht gaat de leiding nemen Eva Hallink. Eva Hallink met Christa Timmer gaat naar het front. Kan van die positie niet lang genieten, want John Dekker die gaat al orde op zaken stellen. En neemt met Florijn het heft in handen. Florijn heeft anderhalve lengte voorsprong genomen op Eva Hallink bij het ronden van de bocht. Op de derde plaats daarachter volgt dan Daydream Melo. Anderhalve lengte tot Fernando Meadow aan de buitenzijde van Borca Ling. Dan Vini Promise en dan achterstand voor Elma WT. En een lengte of 10 daar nog achter is het dan Flair JE. De paarden zijn in de rechte lijn voor de tribune bij het passeren van de finish nog een ronde te gaan. En Florijn heeft de leiding, heeft een lengte voorsprong op Eva Hallink. Twee lengte erachter volgt in derde positie dan Daydream Melo. En achter Daydream Melo, of schuin daarnaast moeten we eerder zeggen, Fernando Meadow. Die wordt gevolgd door Borca Ling. Van Vini Promise, Elma WT is op jacht na aansluiting. En daarachter volgt nog Flair JE. Paarden gaan de Stadsparkbocht in. Zijn halverwege die bocht en gaan op weg naar de laatste overzijde. Met Florijn die de koers dicteert. Met een lengtevoorsprong op Eva Hallink in derde positie aangesloten. Is het aan de buitenzijde van Ando Meadow. En aan de binnenzijde daarvan volgt Daydream Melo. Borca Ling die komt ook een half plaatje naar voren. Daarachter is het dan Vini Promise. Elma WT die volgt op 5 lengte. En 10 lengte daarachter opnieuw een galoppade voor Flair JE. Paarden zijn halverwege de rechte lijn aan de overzijde van de baan. Florijn is de leider. Dekker kijkt dus achterom. Ziet achter zich Eva Hallink en schuin daarnaast opererend Nicole Hendricks met haar Fernando Meadow. Borca Ling die volgt in vierde positie, vijfde aan de binnenzijde Daydream Melo. En in zesde positie volgt dan Vini Promise. Zo zijn de paarden in het hart van de laatste bocht. Florijn neemt afstand, neemt twee lengte voorsprong. Eva Hallink op de tweede plaats, voelt de druk aan de buitenzijde van Fernando Meadow. Daarachter volgt dan in vierde positie Borca Ling. En we zijn in de laatste rechte lijn waar Florijn nog altijd leidt. Florijn die heeft twee lengte voorsprong. Florijn met John Dekker, die heeft dan de voorsprong op de tweede plaats. Is het Eva Hallink. Aan de buitenzijde komt Borca Ling. Die strijdt nog met Fernando Meadow voor de ereplaatsen. Maar Florijn, de favoriet, gaat het hier gemakkelijk winnen. Met John Dekker, wederom op de tweede plaats is het dan Eva Hallink. De derde plaats is voor Fernando Meadow.